Juist in deze onzekere tijden is het belangrijk om elkaar te blijven ontmoeten, te informeren en te inspireren over hoe we het morgen slimmer en beter kunnen doen. Welkom bij de livecast van Pakhuis de Zwijger. Ja, een hele goede avond allemaal. Hartstikke fijn dat jullie meekijken, meeluisteren bij deze 10e editie van Urban Stories. Een samenwerking van Pakhuis, De Zwijger en VPRO Media Lab. En voor de mensen die voor het eerst kijken, ja, dat is eigenlijk een serie over nieuwe, innovatieve vormen van verhalen vertellen. Dus elke avond nodigen wij allerlei soorten creatievelingen uit, tech-innovators, verhalenvertellers, beeldmakers, om te vertellen over bijzondere projecten, over een bepaald thema. En zo ook vanavond. Ja, en het is een livecast, dus je kan meepraten via Zoom of via de website van Pakhuis De Zwijger, www.dezwijger.nl, mocht dat je zijn ontgaan. En ik zou zeggen, doe dat ook vooral. Stel vragen, praat mee en dan ga ik mijn uiterste best doen om die vragen beantwoord te laten worden door de mensen hier aan tafel. Ja, het thema van vanavond. Het is eigenlijk iets wat al sinds de mensheid bestaat een hele grote invloed heeft op een heel groot deel van de mensheid, maar waar op de een of andere manier een taboe op heerst. Of waar in ieder geval te weinig over wordt gesproken, wat weinig wordt verteld in de media. En dat is de menstruatiecyclus. Nou, is het wel zo dat dat taboe, het is een beetje aan het veranderen. De schaamte rondom, er wordt hier geknikt om me heen. Ja, toch? De schaamte rondom het onderwerp, rondom de cyclus, hormonen, stemmingswisselen, bloed, begint een beetje te verdwijnen. En ook eigenlijk wel vooral dankzij de mensen hier aan tafel. Ja, vanavond we hebben een paar makers, schrijvers uitgenodigd om te praten over dit thema. En ja, dan ben ik heel benieuwd welk verhaal zij over de cyclus willen vertellen. Waarom het hen zo boeit. En ook hoe zij dat op een vernieuwende vorm willen gaan vertellen. Dus hier aan tafel Daan Borrel, Marlijn Aerts, Eefje Suikerbuik en virtueel aan tafel ook Macy Hill. Great you're here. Live from the UK. Mm-hmm. Thank you. En ook Jonah Lamers, live vanuit Eindhoven. Ook fijn dat jij er bent. Mm-hmm. Macy, we're gonna do it in Dutch, but I hope maybe some things you will follow. Yeah, good luck. Goed, voordat ik straks met Marlijn en Eefje in gesprek ga over hun project Maandverbond, krijgen we eerst een kleine mashup van hun project. It's time to make this bird sing. My bed looks like the elevator from The Shining. Contemplate, don't hate, cause I look like Sharon Tate. Or a piece of rare steak when I masturbate. It's got my period. Any second there's gonna be an explosion and there's gonna be blood, like, everywhere. Bleeding since 11, bitch. I ain't new to this. Feels like a werewolf is living in my uterus. My body never feels quite as uncute as this. I wanna cover up my shit like Hasidic Jewish shit. Where's my pizza? The way you feel about your period. It's like a crime scene in my pants. You could see there was blood coming out of her eyes, blood coming out of her wherever. She was off base. What, are you scared of this? Shark week. Is this a little blood? A woman's menstrual cycle is not disgusting. It is a beautiful celebration of the fact you are not a father for another 30 days. Menstruating. Why is that a big deal? Oh, right. Make it blue. That's always been the deal. You show whatever you want, but you make it blue. Ja, dit is eigenlijk een hele lekkere samenvatting, swingend begin van waar we het vanavond eigenlijk over gaan hebben.
Ja, Evie Suikerbuik en Marlijn Aerts, jullie zijn de makers van Maandverbond, waar dit ook uitkwam. Marlijn, jij wordt de geestelijke moeder van Maandverbond genoemd. Ja, dat is me nogal een titel. Misschien goed om heel even te beginnen met wat is Maandverbond? Het is een project waarbij we binnen Telegram, dus echt een communicatie-app, in 28 dagen eigenlijk kennis laten maken met je eigen cyclus. En dat doen we door precies op maat jou iedere dag eigenlijk content aan te bieden die past precies bij jouw cyclus. Waardoor je ook hele kleine verschillen veel beter kunt waarnemen bij jezelf. Dus 28 dagen lang gaan we allerlei content maken. Dat kan video's zijn, audioberichten, maar ook infographics, dat soort dingen. En je zit daar dus in met andere vrouwen die dezelfde cyclus hebben als jij. Ja, want jij bent even kort, jij bent YouTube-specialist van de VPRO, een ouderwetse omroep eigenlijk. En jij bedacht dus dat je het belangrijk vond dat er iets met de cyclus moest gebeuren. En toen koos je dus voor het medium Telegram. Wat een, ja, gewoon, ik dacht altijd dat is gewoon appen en dat is het. Maar daar kan dus blijkbaar veel meer mee. Ja, binnen Telegram heb je gewoon heel veel, want we zijn natuurlijk begonnen met het idee en hebben daarna het platform erbij gezocht. En het fijne van Telegram is dat je heel veel functies hebt. Dus je kunt heel erg variëren. Je kunt in polls zitten, maar je kunt polls erin zetten. Maar je kunt dus ook binnen een groep zitten en zonder dat je helemaal kapot gespamd wordt met alle reacties van mensen. Dus het is een soort kanaalfunctie, maar er is nog wel een optie om reacties te sturen. Dus uiteindelijk daarom zijn we bij Telegram uitgekomen, omdat het gewoon heel veel functionaliteiten biedt en qua privacy ook nog redelijk goed is. Ja, dus eigenlijk dus inderdaad mensen kunnen zich aanmelden, komen in een groep die dus gelijk loopt met hun cyclus. En dan krijgen ze dus informatie die ook echt één op één te maken heeft met de dag waarop ze zitten. Ja, en je kunt dus ook met andere vrouwen verder praten over een video die je hebt gezien of iets wat je die dag merkt bij jezelf. Van hoe doen jullie dit of hoe ervaren jullie bepaalde hormoonuitschieters? Ja, want heel even nog één stap terug. Waarom vond jij het eigenlijk belangrijk om dit op te starten? Wel ook echt uit mijn eigen frustratie. Ik vond het heel interessant. Toen ging ik er dingen over lezen en toen dacht ik, hoezo weet ik hier eigenlijk zo weinig over? En ben ik 31 en ben ik nu aan het lezen over oestrogeenpieken en heb ik dit nog nooit geweten? Dus toen dacht ik, ja, hoezo? Als ik dit niet weet, dan weten vast heel veel andere vrouwen dit ook niet. Mm-hmm. Daar moeten we iets mee. En waarom dacht je toen niet gewoon, ik maak er een goede documentaire over? Of mijn collega's van de VPRO? Omdat het best wel die hele cyclus, het is best wel moeilijk. Er zijn heel veel variaties, dus je komt dan snel uit op een soort ego-documentaire. Maar dan gaat het over één vrouw. En dat vind ik veel minder interessant, omdat het is juist zo interessant dat het ook weer bij iedereen, ook al heb je een soortzelfde cyclus, is het voor iedereen weer anders. Dus juist dat gesprek erover en dat het bij alle vrouwen dus ook anders kan zijn om in je cyclus te zitten, dat vond ik heel interessant. En dat lukt gewoon niet met ouderwetse televisie. Ja, en Evie, toen jij werd dus bij betrokken als regisseur. Ja. Maar dan word je dus de regisseur van een project dat zich afspeelt op Telegram. Ja. Dat is wel even omschakelen, inderdaad. Ja. Want ik ben veel meer gewend om in film en tv te denken. Dus, mm-hmm. Maar het is ook heel tof. Want je bent in één keer, je zit op zo'n messenger-platform. En het heeft gewoon allerlei mogelijkheden. En ook bijvoorbeeld, je kan in één keer gifjes bijvoorbeeld erin gaan knallen. Of als je denkt van, oh, dit is deze dag, die voelt echt als zo'n Beyoncé-videoclip. Weet je? Dan ga je gewoon zo'n videoclip erin delen. Dus je moet op een hele andere manier gaan denken van, wat draagt nou het beste het verhaal uit? En dat vond ik heel interessant daaraan. En ik moest mezelf ook daar echt op betrappen. Dat ik toch heel vanzelf natuurlijk in video denk. En dat ik denk van nee, maar... En Marlijn is daar dan heel goed in ook. Ook kritisch. Dat ze ook zegt van, ja, maar waarom zou je daar nu op die ouderwetse manier gewoon een reportage van maken? Want misschien is het wel veel vetter om een... Op een gegeven moment hebben we bijvoorbeeld ook schermopnames van app-conversaties tussen moeders en dochters gemaakt en gedeeld, weet je wel. Dus dat zijn hele nieuwe vormen en dat is heel cool. En zag je dat dan als meer als beperking of als een vrijheid als maker om daarmee zo te werken? Ja, wel als vrijheid. Maar ik moest daar wel even... Het is toch grappig hoe erg het in je hoofd zit, een bepaalde manier van denken. Maar ik vind het echt heel interessant. Ja. Ja. Ja.
en je kijker of de deelnemer, je zit er veel dichter op. Die kan dus meteen zijn reactie geven voor haar, denk ik in de meeste gevallen. Ja, dat was ook heel cool, want we deelden dan... Dus we hebben nu al een testweek gedaan met een groep. Mm-hmm. En we deelden dan dus video's of eigenlijk van allerlei dingen. En dan kregen we ook feedback van de deelnemers. Van mm-hmm. Dit en dit is niet helemaal duidelijk. En dan konden we dat meenemen naar de volgende dag of de dag erna. En dan konden we echt daar specifiek op inzoomen. Van, gisteren rees deze vraag. En we hebben dat nog even uitgezocht of... En dat is gewoon heel tof, dat je echt samen met... Wij bieden dingen aan, maar met die deelnemers samen... En jullie hadden wel de mogelijkheden en de snelheid... om daar dan nog op te reageren en op in te spelen? Ja, dat ligt natuurlijk aan de vorm die je daar dan voor kiest. Mm-hmm. Maar die mogelijkheid is er en dat is heel tof. Ja. En dus jullie zeiden, je hebben een test gedaan. Wie waren de deelnemers, zeg maar? We hebben 100 vrouwen gezocht die voor dit, want het is echt een test binnen de NPO. Je hebt het NPO Innovatiefonds en daar hebben wij financiering gekregen om het te testen. Van, het is een leuk idee, maar het is ook heel ingewikkeld, dus ga het eerst maar een week testen. Ja. Ook om zelf te ontdekken van hoe bevalt ons dit? Dus we hebben het een week getest en voor een week heeft Evie heel veel video's en andere berichten gemaakt. En dat ging heel goed. Iedereen was eigenlijk heel enthousiast. En we schrokken er eigenlijk zelf ook een beetje van hoe enthousiast heel veel vrouwen erop reageerden. Ja. Want wat waren de reacties een beetje? Waar waren ze enthousiast over? Nou, ik vond het leukste dat er echt hele zelfstandige gesprekken ontstonden. Terwijl, zeg maar, iets wat natuurlijk iedere maker wil. Van, ik ga iets maken en dan moet er heel erg over gepraat worden. We hebben dat helemaal niet zo gepusht. Van praat heel erg verder. Dat ontstond heel erg. Omdat je gewoon het gevoel had, we zitten met 100 mensen in een groep. Dus vrouwen gingen gewoon heel erg zeggen, hoe ervaren jullie dit? En daar werd gewoon op doorgepraat. En ook gewoon werd er gewoon feedback aan ons gegeven. Zonder dat wij er per se om vroegen. Wat natuurlijk super fijn is. En zeker met heel veel feedback. Het was gewoon hele goede feedback waar we meteen iets mee konden. Dus dat is wel... Echt een soort, als maker natuurlijk super fijn dat je kunt denken, ze willen graag dit. Dat kunnen we morgen nog wel even regelen. Dat gaan we doen. Ja. En het was ook heel vet, vond ik, omdat ik wist ook gewoon helemaal niks van de cyclus. Mm-hmm. Dus ik werd daarvoor gevraagd en ik dacht ik ben wel geïnteresseerd erin. Maar dat vond ik heel cool om te merken dat zeg maar die dingen die ik dan ontdekte, samen met ons team, hoe dat allemaal werkt, dat ik dat ook voelde bij mensen die als deelnemer in die groep zaten. Dus ook die verwondering van dat vaginale afscheiding dit en dit zegt over je. Over je cyclus of dat gewoon überhaupt dat hormonen zoveel invloed op je humeur kunnen hebben en op hoe op je prestaties, dat soort dingen. Dat vond ik heel cool dat je dat merkte in de reacties, dat die verwondering gedeeld werd. Ja, en dat is blijkbaar heel veel vrouwen dat eigenlijk inderdaad niet doorhebben of niet weten. Ja. En hoe kan het dan dat heel veel vrouwen het niet weten, terwijl als ze zich erin verdiepen, het razend interessant vinden en dat het wel degelijk een onderwerp is waar vrouwen meer over zouden willen weten. Hoe kan het dan dat we dat niet weten nog? Ja, ik denk toch de schaamte en dat toch iets is wat nu langzaam... Natuurlijk, Daan is daar heel erg mee bezig en de meiden van Dem Honey, het feministische platform, zijn er echt, vind ik, voorlopers en die gewoon dat aankaarten. En het is toch eigenlijk die video die we natuurlijk in het begin zagen daarnet. Van, het is toch iets wat je eigenlijk verzwijgt of niet heel erg over gaat praten. En als je het al over hormonen hebt, dan gaat het over menstruatie en het is allemaal moeilijk. En of het gaat over PMS en het wordt heel negatief allemaal. En ik denk dat daar ook de vrijheid er niet is om het gewoon open te benaderen. Want zo zien wij dit project ook. We zeggen soms wel eens van het is een soort hormoonsafari. Zo voelt het voor ons ook. We gaan het gewoon. We zijn geen wetenschappers. Maar we willen er gewoon achter komen wat er eigenlijk in godsnaam allemaal gebeurt. Ja. Die openheid. Was dat ook de insteek toen jullie hiermee begonnen? Gewoon puur open kijken wat er gebeurt? Of hadden jullie een soort verderliggend doel? Nee, we hadden
ik denk dat we gewoon heel graag gewoon veel meer over hormonen willen weten. En in de positieve zin, maar ook in de negatieve zin. En wat komt er gewoon allemaal bij kijken. En echt die verwondering die we inderdaad zelf hadden. En wat je zelf allemaal wilt weten. Dat we dat kunnen delen met meer vrouwen. En het moeilijke is natuurlijk ook met hormonen. Is dat je ook heel goed kunt voelen door hormonen. Wat ook heel interessant is. Maar daarvoor ga je niet naar de dokter. Ja. Ja. Dus dat is natuurlijk wel, ja, dat is iets waar, als je je daar nooit in verdiept, dat je met je oestrogeenpiek, dat je dan wel eens fantastisch zou kunnen voelen. Ja, daar kom je anders niet achter. Ja. Maar dat is ook interessant, want je zou als buitenstaander zeggen van, nou ja, zeg maar even advocaat van de duivel, die hormonen, ja, op een gegeven moment heb je het wel verteld. Maar jullie moesten dus echt voor elke dag content maken die boeiend was en waar mensen wat aan zouden hebben. Hoe hebben jullie dat aangepakt? Nou ja, er is volgens mij sowieso er is nog heel veel te vertellen. Ja, er is nog, ja, we hebben nu natuurlijk nog maar een week gemaakt. En ons doel is dus om dit 28 dagen te gaan doen. Maar ik heb er wel echt vertrouwen in dat dat lukt. Omdat als je er, het grappige is, als je er eenmaal in gaat verdiepen, dan denk je echt van, oh my god, maar het heeft zoveel invloed. En het heeft ook invloed op, bijvoorbeeld in die testweek, wat ik echt shocking vond, is gewoon de hormoonwisselingen in de vrouwelijke cyclus en hoe de invloed op hartritmestoornissen is, bijvoorbeeld. Dus dan denk je van, oh my god, er is ook een hele wereld te vertellen over wat voor invloed dat er weer heeft op medicatie, bijvoorbeeld. Met hormonen, maar je kan van alles over voeding vertellen. Over, er is gewoon, ja, er is gewoon eindeloos veel te vertellen. Oneindige wereld eigenlijk. Ja. En hoe vat je dat als maker dan in content? Wat voor dingen kregen de deelnemers te zien? Nou ja, je kan denken aan bijvoorbeeld interviews met dus Dem Honey, waar ik het net over had. We zijn ook bij een acupuncturist geweest die vanuit de Chinese geneeskunde de menstruatiecyclus heel anders benadert dan wij. Dus dat is ook super boeiend. We hebben, Lise heeft ook gebeld met Ingrid Pinas. Zij is gynaecoloog. Ja, dat is goed om heel even te noemen. Lise Korpershoek, dat was wel de presentator van het. Ja, precies. Dus die, Klopt. Die was, dus zij ging dan sommige dingen, medische dingen of biologische dingen checken bij haar. Omdat wij geen wetenschapper zijn. En dat was heel interessant. En die Ingrid die vertelde dan weer zoiets bijvoorbeeld over PMS. Dat PMS pas sinds 2016, als ik het goed heb, officieel een gegeven is, of officieel erkend. Ongekend eigenlijk. En dat is toch bizar als je beseft dat vrouwen daar zoveel last van hebben wereldwijd. En dat je denkt, dat gebeurt nu pas allemaal, weet je. Ja. Dus zo, nou goed, om terug te komen op jouw vraag, kan je daar veel over vertellen? Je kan er dus, Maar en jullie hebben dus nu een testversie gemaakt. Daan, zat jij daar eigenlijk in als deelnemer? Ja, toevallig. Ja? Ja. Oh, echt waar? Toevallig, ja. Ik heb ooit toen mijn boek uitkwam, Jaar van het Nieuw Verhaal, heb ik een maand lang ook mijn cyclus bijgehouden op Instagram. Vorig jaar januari was dat. Of afgelopen januari. En daarin had ik ook een foto gedaan van afscheiding. Omdat afscheiding dus heel veel vertelt over waar je in je cyclus zit. En dat heeft dan weer allemaal functies. En toen is Lise Korpershoek bij mij thuis langs geweest. En hebben we samen de vier verschillende soorten afscheiding nagemaakt. Ah, met eten. Is dat te doen? Ja, dat was eigenlijk heel goed te doen. Zeker. Ja. Echt een heel leuk filmpje geworden. En heel informatief. Ik denk dat het, of tenminste als ik kijk naar mijn eigen leven, was het altijd wel echt een soort schaamte ding. Dat je dan zo'n nieuwe onderbroek hebt en dan zit er meteen al zo'n bleekvlek in van het zure afscheiding. Ja. Ik weet ook pas sinds ongeveer een jaar waarom dat is. Ja, precies. Dan, ja. Dus en dat ik daar vroeger echt heel erg voor schaamde. Ik echt dacht, als je met jongens sliep of voor vriendinnen ook zelfs. Dat je dacht, oh mijn god, wat is er met mij aan de hand? Ja. Maar goed, het is reuze normaal. Ja. Ja, en dit soort initiatieven gaan natuurlijk heel erg gaan helpen om dat weer iets meer algemene kennis. Wat is eigenlijk nu de volgende stap? Want jullie hebben een testversie gedaan. Aan jullie gezichten te zien beviel die erg goed. Wat wordt de volgende stap? Nou, we zijn nu in gesprek met NPO 3 of met NPO. Om de volgende fase in te gaan. Vergaande gesprekken, kunnen we het noemen. En als iemand meer op de hoogte gehouden wil worden, dan is op vpro.nl/maandverbond kun je je e-mailadres achterlaten. En dan, zodra wij meer weten, dan weet jij het ook. Maar dus hele dikke kans dat over... Ja, in 2021 dat we met die
die 28 dagen echt komen. Ja. En dat mensen gewoon in een groep kunnen stappen en alles kunnen leren. Nou, heel goed. Ja. Dank jullie wel. Ja, ik kijk er naar uit. Ja, Daan, we hadden het er al eventjes over. Je noemde ook al schaamte. Jij bent schrijver van Jaar van het Nieuwe Verhaal. Ik vraag meteen maar even... Hebben jullie die gelezen? Zeker. Oké, heel goed. Ja. Want kan je kort aan de mensen die het niet hebben gelezen vertellen waar het een beetje over gaat? Ja, het gaat eigenlijk over meerdere dingen. Maar wat voor vanavond denk ik belangrijk is, is dat het een boek geschreven en de tijdsduur is één cyclus, één menstruatiecyclus. Ik wilde eigenlijk eerst een boek schrijven over liefdesverdriet. Maar toen kwam ik eigenlijk achter van dat liefdesverdriet is zo, verschilt zo erg hoe ik dat ervaar per in, zeg maar, in de maand. En toen ging ik dat beter observeren. En eigenlijk toen ging ik ook met mijn redacteur. Ik zei, er moet hier eigenlijk gewoon iets over... Het gaat over die menstruatiecyclus. En er zit daar zoveel in. En ik heb best wel last van PMS. Dus ik heb altijd een gedeelte in de maand dat ik echt heel down ben. En heel moe en heel onzeker. En heel opgeblazen. En als ik me, zeg maar, goed voel rond mijn ovulatie, voel ik me echt heel erg goed. En ook heel sociaal, heel geil. En eigenlijk allebei die buien schaamde ik me altijd voor. Zo van... het niet willen meedoen en het heel erg willen meedoen. Zo van, hè, ja, dat kan toch niet in één persoon eigenlijk? En er zit denk ik ook bij beide, bij vrouwen, dat ze het nog niet echt mogen zijn. Dus wij vrouwen mogen eigenlijk nog niet echt onze seksualiteit laten zien. Nog ook niet echt niet meedoen. Toen zei ik van, waarom zijn er eigenlijk geen boeken of bijna ook geen films over dit onderwerp? In romans zijn bijna nooit vrouwen ongesteld of hebben ze hun ovulatie of het gaat daar in ieder geval nooit over. Dus toen dacht ik, oké, ik ga een boek schrijven dat eigenlijk gewoon over het leven van een vrouw gaat. En dat is gewoon één menstruatiecyclus. Dus er zit ook niet een gigantisch plot in of zo in het boek. Het is ook, voordat we het naar de drukker stuurden, heb ik ook heel vaak gedacht, het is te saai. Er moeten nog dingen uit. Maar dan ging ik kijken. Ik dacht, ja, kan niet. Dit is gewoon het leven, weet je. Het is soms saai. En er is de hele die invloed van die hormonen. Dus dat... Hoe reageerde eigenlijk je redacteur? Want je kwam dus met het verhaal. Of yeah. Merk van, ja, ik vond mij moet het over mijn cyclus gaan. Of over menstruatie. Ik heb een vrouwelijke redacteur. En we zitten altijd wel een beetje in dezelfde fase. Dus zij vond het... Ze snapt het eerst, heet het niet. Ik zelf ook niet. Ik had het heet over cirkels. En ik wilde ook nog de zon erbij halen. En zeg maar allemaal grotere cyclussen. Mm-hmm. Cyclici. Maar uiteindelijk, toen ik het dus heel, zeg maar, bij mezelf die maandelijkse het heel goed ging observeren en daar dus echt heel veel dingen over had, toen kwam zij met het boek van Period Power van Macy Hill. Mm-hmm. Dus toen zag ik in één keer, oh mijn god, het klopt gewoon. Het is gewoon, dus al die observaties die ik zelf had gemaakt, had ik in één keer al die wetenschappelijke bewijzen voor wat dat precies is met die hormonen. Dus ja, zij was heel enthousiast. Dus jouw boek bestaat eigenlijk dankzij het boek van Macy Hill ook? Nou, het was er dus al grotendeels, maar door haar werd het eigenlijk bevestigd. Ja. En ik merk eigenlijk nu ook, nu het uit is, krijg ik natuurlijk, daarna heb ik veel meer bevestiging gekregen, ook van andere vrouwen, dat ik bijna denk, het had nog... Ja, ik heb het toch ook nog best wel twijfelend geschreven, zo van, is dit nou wel echt waar of zo? Of verbeeld ik het me ook allemaal? Mm-hmm. En dat ik nu steeds meer... Ik heb sindsdien zoveel vrouwen gesproken. En ook laatst weer allemaal workshops gegeven aan jonge kwetsbare meiden. En dat je echt ziet, oh, het is gewoon overal hetzelfde. Niet ja. Elke vrouw heeft er zoveel, wordt er zo door beïnvloed. Er zijn ook echt vrouwen die zeggen, nou, ik bloed één keer per maand, maar that's it. Ja. Maar over het algemeen, het wordt gewoon niet besproken, maar bij vrouwen zijn er zoveel invloed op hun leven. Ja. En het verschilt denk ik ook wel een beetje per generatie hoe erg mensen het willen zien. Ja, en dat vond ik heel bijzonder aan vrouwen van mijn moeders leeftijd. Die hebben me heel veel berichten gestuurd van, wow, toen wij jouw leeftijd hadden of toen wij dus jonger waren, was het echt zoiets van, je moet eigenlijk op een man lijken om mee te doen. Dus laat niet zien dat je kinderen hebt. Laat echt niet zien dat je ongesteld bent of wordt. Of dat je dus daardoor beïnvloed wordt. Want dan pas word je serieus genomen. Ja, en dat is denk dat ik nu... Dat is nog steeds toch nog wel eigenlijk ik zo? Ik denk dat het nog steeds best wel zo is. Maar dat er nu wel... Dat er zeker nu een verandering gaande is. En dat is... Feminisme is nu ook weer... We zitten weer in zo'n golf. Dus ik denk dat er nu heel erg een verandering gaande is van... En dat vond ik ook moeilijk met dit boek. Is we komen uit een golf van feminisme waarin mannen en vrouwen
hetzelfde moesten zijn om zeg maar gelijkwaardig. En ik denk dat we nu in best wel een golf zitten dat we eigenlijk ook door heel veel onderzoek zien dat vrouwenlichamen ook anders werken. Dat we dus niet hetzelfde zijn, maar nog steeds wel gelijk. En dat is wel een andere boodschap. Dus als je eerst weer nu gaan met zo'n boek als dit, zeg ik eigenlijk de vrouw is een vrouw en niet... Ja, ik wil zeggen, niet een mens, maar dat is natuurlijk wel wat je zegt. En nog steeds een mens. Ja. Maar ook bijvoorbeeld, ik weet nog dat ik dit vertelde aan een mannelijke schrijver, dat ik hier een boek over schreef, zei hij, oh, maar is dat dan niet alleen interessant voor vrouwen uit de Randstad? Waar schrijf jij dan boeken over? Ja, hoe het is om mens te zijn. Dus het wordt al zo erg, zeg maar, een boek over ongesteldheid. Ja. Of het is iets uit de Randstad. Want heb je een idee? Hebben mannen het ook gelezen, jouw boek? De mannen die ik ken, we hebben wel een paar mannen die ik ken natuurlijk gelezen. Mm-hmm. Ik krijg er niet heel veel reacties op zich van mannen van. Mm-hmm. Maar ik weet nog wel, mijn schoonvader zei bijvoorbeeld dat hij er nooit zo over na had gedacht dat allemaal bestaat. Ja, ja. Nee, want kijk ook even naar jullie. Jullie platform is natuurlijk met name bedoeld voor vrouwen. Maar is dan niet dat ook een stap die we dan met elkaar moeten gaan zetten? Dat het een beetje afkomt van dat het alleen een vrouwenonderwerp is. Dat juist mannen en mensen zonder cyclus daar meer ook inzicht in zouden krijgen. Ja, om die reden willen wij ook heel graag één groep hebben waar mensen zonder cyclus in kunnen. Ja. Die ook alle content te zien krijgen. Dus die echt ook meegenomen worden in die maand. En die daar samen gesprekken over kunnen hebben. Ja, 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 precies. Precies. Dus, ja. Want ik vind het ook wel heel interessant. Want ik heb er wel veel met mannen ook over gesproken dan de afgelopen tijd. En ik merk super erg ook een reactie in het begin. Dat ze een beetje zoiets hebben van, oh nee, val me er niet mee lastig. Mm-hmm. Of vies of whatever. En dan op een bepaald moment dat ze dan toch wel een beetje van, oh ja, maar wil je er toch iets meer over vertellen? Of dat ze ook zelf aangeven van, ja, we hebben daar ook mee te maken natuurlijk. Ja. Want we zijn precies, een samenleving en tuurlijk, weet je. Dus dat vind ik grappig om te merken. Ik denk ook, ik heb ook een stuk voor de NRC toen geschreven over die cyclus. En dat het eigenlijk ook heel bijzonder is om als je als vrouw hiermee aan de gang gaat, dat je eigenlijk ook leert dat er in een maand zeg maar periode zit dat je heel hard kan werken en heel veel dingen kan doen. Ja. En dat er ook een tijd zit van je terugtrekken. En dat eigenlijk best wel een mooie cycli is die je overal in het leven, misschien ook in bedrijven en meer zou kunnen zien. En dat mannen daar denk ik ook echt wat aan hebben. En daar kreeg ik wel heel veel mannelijke reacties op. Van wow, dankjewel dat je dit. Want zij voelen dat, zij hebben daar eigenlijk ook behoefte aan. Dus we hebben nu eigenlijk een samenleving die heel erg is ingericht op een zeg maar mannelijk ritme. Dus altijd zo en door kunnen gaan. Mm-hmm. Terwijl misschien heeft iedereen wel meer behoefte aan zeg maar wat je dan een vrouwelijk ritme zou kunnen noemen. Ja, maar ergens in jouw boek verwijs je ook naar de mythe van Sisyphus en zie je het als een soort last die we maar weer elke maand met ons mee torsen en elke keer weer opnieuw beginnen. En dat het eigenlijk iets is waar we, als je kon kiezen, het niet zou hebben bijna. Nee, maar uiteindelijk toch niet. Want dat is denk ik ook met hem. Hij, met Sisyphus is ook gelukkig uiteindelijk. Maar omdat hij het niet meer... Ja, er is toch ook geen andere keus. Dus ja, misschien als je de hele tijd gaat denken van, als ik zou kunnen kiezen. Je hoort toch ook best wel vaak van vrouwen in de overgang dat ze zeggen, ik kan het nog wel eens missen eigenlijk. Ja. Die maandelijkse veranderingen. En nou heb jij in aanloop naar je boek heb jij op Instagram ook wat stories gepost met best wel expliciete beelden daarin. Yeah. Wat was jouw overweging om dat te doen? Eerst overweging is natuurlijk dat je als schrijver heel graag je boek wil verkopen. En dan denkt van, hoe kom je toch bij mensen die niet zo snel in een boekhandel komen? En dat was dus Instagram. En ik vind het wel moeilijk, want ik heb best wel een haat-liefde verhouding met Instagram. Of ik vind het lastig om dat zelf te bedenken wat ik ermee moet. Er was gewoon zoveel informatie dat ik dacht, dit weten zoveel mensen niet. Ik wil dat ook op een andere manier naar buiten brengen. Dus dat werd Instagram. Mm-hmm. Dus ook met zo'n foto bijvoorbeeld van dat afscheiding, dat ik achteraf hoorde dat mensen dat best wel heftig vonden. Terwijl... Maar je had niet, want inderdaad, ik weet niet, die zien we denk ik nu niet, maar je hebt een foto gepost waarin je je afscheiding laat zien. Ja. Ja.
En, maar had je niet, toen je dat deed, al zelf enigszins het gevoel van... Nou, dit gaan mensen... Nee, want het was, omdat het zeg maar een project was, dat een maandelijks... Het was een dagelijks project, dus ik dacht gewoon elke dag of om de dag van... Oké, wat zal ik doen? En ik weet nog, dit was bij mijn geliefde thuis. En hij zei, kom, we gaan wandelen. En toen dacht ik, oh, ik moet nog iets doen. En toen dacht ik, oh ja, met die afscheiding, dat is super interessant. Toen zat ik net op de wc en toen keek ik zo en dacht ik, oh, nou, dan zit ik nu dus daar. Dus ja. Dan heb ik het gewoon heel snel gedaan. En pas daarna kwamen... reacties van mensen van, nou, wat vind je er zelf eigenlijk van om dat te doen? En vind je het niet vies eigenlijk? En wat vind je er zelf van? Nou, dus toen pas ging ik erover nadenken van, oh ja, het is natuurlijk wel echt een soort uitwerpsel. Als iedereen het zou doen, zou ik misschien ook denken van, goh, of ze poep of zo. Op, ja. Maar dit vind ik dan toch weer, omdat er een doel achter zit. Voor mij vind ik het dan, is het ook niet meer iets privés. Ja. Dus het is wel persoonlijk, maar het voelt omdat het een soort doel heeft, niet maar gewoon iets laten zien. Het is voor jou een middel eigenlijk om gewoon je punt te maken of om het weer iets meer over om vrouwen te hier zo eigenlijk wat jij net zei, heeft je dat vrouwen zich echt over verwonderen en dat zie ik ook. Dus dan denk ik, oh, als je zoiets toch ziet, dan denk je toch wauw dat allemaal zo werkt. Ja, ja. En zie je dat ook als een soort van, zou dat meer moeten? Als het toekomst, hoe we het er hier eigenlijk over moeten hebben, het gewoon allemaal wat meer gewoon in your face, come on, niet zo preuts doen. Heel moeilijk vraag. Nou, je mag er even over nadenken. Ja. Denk er maar even over na. Want we hebben gewoon om de gesprekken wat af te wisselen... wat intermezzo's. Bijvoorbeeld Marcia Belski. Zij is een cabaretier. En zij maakte een nummer voor de eerste vrouw die de ruimte inging. This last song is the story about the first American woman to ever go to space, Sally Ride. Remember when NASA sent a woman to space for only 6 days and they gave her 100 tampons, 100 tampons. And they asked, will that be enough? Ja, dit is dus echt zo. 100 tampons kreeg ze mee de ruimte in. Lisette Schaap, zij is een kunstenaar. En zij brengt op een hele originele en vernieuwende manier... de cyclus en de menstruatie in beeld. Naar Roos Klein, ook een kunstenaar. Zij maakte de serie Rood. En daarin vraagt ze zich af eigenlijk, nou, waar wij het de hele tijd over hebben. Waarom schaamt ze zich nog voor de menstruatie? Waarom, als je die tampon hebt, verstop je hem als je ermee naar de wc loopt? Daar moeten we vanaf. Ja, en dan is daar ook Menstruatie, de musical. Hebben jullie daarvan gehoord? Ja. Ja? Ben geweest zelfs. Ben je geweest? Ja, ik ook. En? Ja, heel bijzonder. Ja, leuk. Ja? Ja. Nou, hij komt volgend jaar weer in de theaters. Het is, ze willen breken met de maatschappelijke schaamtecultuur rondom menstruatie en rondom menstruatiebloed in het openbare leven. Over onbegrip over menstruatiepijn, afkeer van labiele vrouwen en het koppelen van menstruatie aan gender. Om zo meer ruimte te creëren voor menstruerende mensen. Ja, Menstruatie, de musical. Die is dus, als het goed is, als het allemaal een beetje mee zit, volgend jaar ook weer te zien in de theaters. We gaan naar Macy Hill. Hello Macy, welcome. Great you're joining us.
Hello, thank you so much for having me. Yeah, absolutely. We're very glad with that. Yeah, so we're actually talking, it wasn't Dutch, maybe you followed it a little bit, mainly about, well, the taboo around the cycle. And Eefje and Marlijn here, they made up sort of a community around the cycle on Telegram. And Daan, actually a little bit inspired by your book, she wrote a novel about, well, where the cycle was a big topic. Yeah, we already mentioned your book, Period Power. Can you maybe briefly tell me what is it is about? It's basically the Bible to everything that goes on with your body and everything that goes on with your cycle. So it's full of lots of information, but it's also filled with a lot of tips and tricks to live in flow with your hormones rather than feeling like you're being held hostage by them. All right. And what was for you the main reason to write it? What made you start with this? I mean, this whole journey for me started with my own cycle. So from when I first got my period, all through my teen years and 20s, I had horrific period pain. And I just went on a huge journey to try and improve that pain without, before getting to the point of having surgery to explore what was going on. Seriously? So yeah, I was like on the verge of having surgery to take a look and see if it was something like endometriosis. And through that journey of trying all sorts of really great things, but also some weird and wonderful things to get rid of the pain, I really learned a lot about the cycle, and I'm a bit of a science geek. So I just started learning more and more, and I trained as a practitioner as well. And just my whole life just became about the cycle personally and professionally. So it got to the point, I was like, I've got to put this in a book because it's just going around my head all the time. Yeah, but it must have been quite lonely actually when you were a young girl having those pains and, well, not that much information. I mean, like my mum did her best, as I think, you know, a lot of our parents do the best with the information that they have. Mm. And but, you know, usually it's not really good enough. And often we're lacking in that basic information and like understanding of how to work with a menstruating body. So, yeah, I think that's what's really amazing for me is all the parents that have read my book and are passing that information on to the young people and the children in their lives, often from a very early age. And so for me, that's so exciting as an author to know that it's impacting future generations. So that's, I think, you know, all of us here are doing amazing work with changing the story for future generations. Yeah, and so you do much more than just writing. You recently launched the Flow Collective. Yes. Can you tell us a bit about that? Yeah, so similar to one of your guests, this is an online community and a membership where we have members from all over the world. I've kind of lost track of the number of countries, but we definitely have members in the Netherlands. And it's all housed in an app, and I host webinars. We have guest experts that I kind of interview and get all their best tools and techniques out of them. We have an amazing community where the members get to share their stories and ask for support. And I coach people on group coaching calls, which is always great fun. And we have online sharing circles, which has been really, really powerful because I wasn't sure how they would translate from, you know, like being in a room with people and sharing your stories and having that experience, but it's worked really well even online. So yeah, it's a fun place to be. Yeah, it sounds like it's becoming some sort of a community or a movement almost. Yeah, it is, definitely. Yeah. And what kind of coaching do you do? What does that look like? Well, it's really interesting because everything affects the menstrual cycle and the menstrual cycle affects everything in life. And I think the year that we've had with the pandemic and the Black Lives Matter movement and everything else that's gone on this year, we are really seeing the impact on what's going on in our lives showing up in the cycle. So even for experts, even me, like my cycle has gone all over the place.
really short, really long the next month. And this is what I'm seeing in the Flow Collective, but also on Instagram. Everyone's cycle has gone weird this year. Well, not everyone, but some people have improved actually, because they're not having to commute to work and those kinds of things. But yeah, it's been really interesting to see the impact of that. So when I'm coaching people, I'm coaching them on things that are stressful in their lives, stuff that's going on with their cycle, how their cycle's impacting their career, their relationships. You know, we cover all sorts. Yeah. And why actually did you choose this medium? Because you are a writer. Why did you choose to create an app? Ah, great question. I think it's important to meet people where they are, and we're all so used to this medium of using things on our phones, you know, whether it's social media or whether it's an app like this, and it just makes it really accessible for people, which is what was important for me. Yeah. What I always find an interesting contradiction is, on the one hand, you can say a lot of general things about the cycle, about the hormones and, well the way the cycle goes. But on the other hand, it's such a personal issue. Every woman has her own experiences. How do you cope with that in your app? So this is the interesting thing, but we all have our unique experience of the cycle, and that will be dependent on where we are in the cycle, where we are in our reproductive life, you know, our age and what's going on, but also the balance of hormones or imbalance of hormones and our particular sensitivities to them. So there's a lot of things that come into play. But I think when you give people that information and that framework, that way of understanding things, it's really easy to then apply it to your specific situation. Yeah, so basically you hand people the tools and they will do the rest themselves in a way, or have to find it out. Yeah, or use the community to be able to say, I'm having this experience. Has anyone else had this happen? What did you find useful? Those kinds of things. Yeah, that's actually a bit the same in your Telegram, Maandverbond, yeah, where people can exchange their experiences. And so what do you hope? What would you like to achieve with the Flow Collective? For me, it's so powerful seeing the impact on people's lives. And like, we have a weekly wins thread where people come in and share what's improved for them, the realizations that they've had, and how they're using their cycle in their life. So for me, it's seeing people improve their cycle-based symptoms. That's really important. But then the next level from that is seeing them use it in really powerful ways in their lives, whether we're talking about the creative process, getting promotions, getting paid better, being better treated, you know, all of these things that we're like, come on, let's go for it. Let's really see what we can do. I think using our hormones is a really powerful way to achieve that. Yeah, but if I hear this, well, that's in a way a long way to go, or am I wrong? I think you're wrong. I think it's happening. Yeah, is it? Yes. Is it? Yeah, because how do you look? We've just been talking about the fact that so few women actually realize, what's happening inside their bodies and how it affects their daily life. What is your opinion about the current discourse on the topic? Is it going the right way, or? To be honest, I think any discussion about it is a good thing. Like, where, you know, just the fact that we are having these conversations more frequently and more publicly is progress. And I think it's important for us all to be aware that we, you know, like we said, we all have our unique experiences. So what suits one person is not going to suit someone else. But this is all about being informed and making the choices that are best for you as an individual. Yeah. And in general, is it going fast enough, according to you? I'd love it if it could speed up. You know, if we had like menstrual policies for employers, you know, if that was being embraced more, you know, it's in some respects disappointing. There's been huge progress here in the UK, for example, with teenagers' access to menstrual products for free in school. And, you know,
activists campaigned for this for years, and then finally free access was given, but only 40% of schools have signed up for that access. So meanwhile, there's 60% of schools who could be accessing these products for free. And period poverty is a very real topic in the UK. And sadly, those young people aren't able to get stuff that is freely available. So there's stuff happening, but there's also disappointments. Yeah, well, there are a lot to be done. I'm just looking at the ladies on the table. Are there any questions you would like to ask to Macy? I read your book. I'm just having a quick look on the table. Well, no, Macy, you're staying in the conversation, right? For now, yeah. Thank you so much for being here and your story. I have a short question to Dan, so I'll continue in Dutch. But we'll get you. Thank you. Ja, Dan, we hebben een reactie gekregen. Iemand die vraagt, ik heb erg genoten van je boek. Veel herkenning, hoewel ik geen cyclus heb. Ik slik ruim 10 jaar oestrogeen als non-binair transpersoon. De impact van hormonen werd me pas duidelijk toen ik mijn testosteron inruilde. Hoe denk je dat mannen meer begrip kan geven van de invloed van hormonen? We hebben het er al even over gehad net. Ja. Wel een mooi bericht. Dus het is, want ik heb ook, er was ook laatst een documentaire. Nu ben ik de naam vergeten. We hadden het er net over, maar toen wist ik de naam ook al niet. En dat ging ook over een trans. Maar dat ga je nu straks ook bespreken, namelijk. Dus misschien moet ik dat niet aanhalen. Maar toen werd mij ook pas duidelijk hoe groot eigenlijk de invloed ook van testosteron is. En ook door dat boek Testosteron Rex te lezen zelf, werd me heel erg duidelijk dat je ook nog invloed kan hebben op je hormonen. En dat laat Macy heel misschien ook wel zien, doordat je ook door je voeding en je sporten kan je allemaal invloed hebben op je hormonen. En wat ik denk dat voor mannen en vrouwen interessant is, of dan maak ik het wel weer heel erg man-vrouw, maar dat er vaak wordt gezegd van vrouwen zijn heel labiel met hun hormonen en mannen zijn heel erg steady. Waardoor er ook heel lang meer wetenschappelijk onderzoek is gedaan op mannen in de gezondheidszorg. Terwijl eigenlijk zijn vrouwen veel stabieler of veel niet stabieler, maar je kunt veel makkelijker iets zeggen over hoe vrouwen zich voelen. Omdat hun hormonen eigenlijk kan je, als je weet hoe oud iemand is en waar ze zitten in hun cyclus, kan je er iets op terugzien. Terwijl testosteron is heel erg gevoelig. Dus als je een geweer ziet, kan je testosteron al groeien. Of als je 5 minuten heel breed gaat staan, groeit je testosteron al. Dus eigenlijk zijn mannen veel, hoe noem je dat? Beïnvloedbaarder. Dus hoe kun je mannen daarover leren? Ik denk dat dit bijvoorbeeld, ik denk dat voor iedereen informatie interessant is als het ook iets over hunzelf zegt. Dus misschien als we hiermee beginnen met dit aan mannen te vertellen over dat testosteron, hoe dat werkt. Want ik denk dat er ook heel veel fabeltjes zijn over testosteron. Maar ik denk dat het misschien jouw volgende gast wel hier beter antwoord op kan geven dan zeker, ik. Zeker. Want onze volgende gast is Jonah Lamers. Hi Jonah, welkom. Ik voel het druk nou wel hoor. Dit is een mooie opzet. Precies. Ja, we zitten er al middenin. Fijn dat je er bent. Jij bent creative producers van Transketeers. Ik ga zo het ook even met jou over deze vraag hebben, maar we hebben een klein fragment ter introductie van jou. Hoi, ik ben Bart. En ik ben Jona. Wij zijn allebei transman, geboren als meisje, levend als jongen. En we willen allebei vader worden. Maar ja, dat heeft bij ons net wat meer voet in aarde. Nou, inderdaad. Welkom bij onze podcast. Ja, Jona. Ja, hartstikke fijn dat je er bent. En het sluit dus inderdaad heel mooi aan op de vraag die zojuist werd gesteld. Ik zei het al even, jij bent dus de creative producer van de Transketeers. Kan je misschien kort even vertellen wat de Transketeers zijn? Ja, zeker. We zijn een makerscollectief van drie transjongens. Wij zijn sinds 2014 bezig met een poging om een wat gelaagder beeld te laten zien van wat het kan betekenen om bijvoorbeeld transgender te zijn, maar ook wat genderdiversiteit eigenlijk is, wat seksuele diversiteit eigenlijk is.
Wat dat met mens zijn te maken heeft. Dus we proberen een beetje van die binair man-vrouw af te raken. En eigenlijk het onzichtbare wat daar gewoon tussen zit, tussen buiten omheen, te laten zien of een podium te geven. Ja, en dat is eigenlijk een heel gebied, toch? Veel mensen hebben het inderdaad over de vrouw, maar we moeten het dus eigenlijk hebben over de mens die menstrueert, die een cyclus heeft. Ja. En als je dus kijkt naar inderdaad die vraag van degene waarvan ik even niet weet hoe die heet. Hoe denk jij dat er meer begrip ook voor mannen zou kunnen komen hoe het zit met hormonen? Nou, ik denk wat daarnet ook zei volgens mij, is dat je... Voor iedereen die bijvoorbeeld een partner heeft, die een cyclus heeft, of je hebt misschien een zus, of het gaat ook over elkaar beter begrijpen. Misschien echtere interactie hebben of zo. Gewoon een diepere laag van elkaar kennen. Ik denk wat heel lang is gebeurd, is dat er gewoon gezegd is van, nou, je hebt vrouwen en die worden ongesteld. En inderdaad, dat maakt ze labiel. En daardoor zijn ze heel erg weggezet of zo. Hè? Er is gewoon echt een hokje omheen gecreëerd van, ja, dit betekent dit en dit en dit. En dat is gewoon, ja, dat hebben we met elkaar gemaakt. En er zijn echt wel redenen voor te bedenken vroeger. Maar die hebben we niet meer nodig. Dus ik denk dat we inderdaad allemaal een beetje bezig zijn die ui af te pellen. En daar komt dan een veel echter beeld uit of zo. En, dus, en dan, daar hebben mannen, of mensen die geen cyclus hebben, ook heel veel aan. Ja, ja dus het zit hem echt in informeren. Nou, hebben jullie volgend jaar een nieuwe podcast die jullie lanceren, Zeepapaartje. Echt een geweldige titel. Kan je kort vertellen waar die podcast over gaat? Ja, je hoorde net het introotje daarvan. Mm-hmm. Inderdaad, in de lente wordt hij geboren, de podcast. En het is de reis van Bart, mijn mede-transketeer, en mij naar vaderschap. En allebei doen we dat op een hele andere manier. Ik heb mijn kindje zelf gedragen. En Bart's vrouw is op dit moment hoogzwanger. En je volgt ons eigenlijk op die reis naar... hoe gaat dat eigenlijk als je... transpersoon bent en je hebt een kinderwens, hoe krijg je dat kindje? Ja, en wat is het belangrijkste wat jullie willen bereiken met het maken van deze podcast? Nou ja, wat ik eerder ook al zei, denk ik dat eigenlijk in alle projecten van ons terugkomt, is dat we een gelaagde beeld willen laten zien. Het dialoog rondom vaderschap of moederschap is eigenlijk heel nauw. Daar is veel meer te vertellen. En er is een hele, wat ik ook eerder zeg, gewoon enorm veel onzichtbaarheid die wij graag wel willen laten zien en ook een podium willen geven. En daarmee andere mensen in queer relaties bijvoorbeeld, die ook een kindermens hebben, ook die ruimte te geven. Ja, het is dus best wel een heel persoonlijk verhaal eigenlijk wat je vertelt, een persoonlijke podcast. Hoe verliep jouw vaderschap of dat hele traject? Ja, nou ja, ik over menstruatie gesproken. Ik ben dus geboren met wat je zou noemen een vrouwenlijf. Dus ik ben opgevoed als meisje en ik was 11 en toen werd ik ongesteld. Daar had ik helemaal geen zin in. Nog meer gezegd, ik schrok er heel erg van. Ik weet nog dat ik mijn moeder heel erg verboden heb daar met iemand over te praten. Omdat ik gewoon het idee had van wat gebeurt mij nou? Later kon ik dat linken aan mijn trans zijn, maar toen was ik gewoon enorm in de war. En ik heb 20 jaar gemenstrueerd en dat eigenlijk heel erg krampachtig voor mezelf gehouden altijd. Ik wist altijd dat ik een kinderwens had. Dus voor mij heb ik het gewoon zo in mijn hoofd geprent van ik word ongesteld omdat ik een kindje wil. En daardoor kon ik daarmee kopen eigenlijk. Heel, heel duidelijk doel voor ogen. En ik mag heel erg van geluk spreken, want het is mij dus gelukt om dat kindje te krijgen. Ja, ja, dus eigenlijk, die menstruatie, we hadden het net heel erg over schaamte hier aan tafel. Die was er dus bij jou ook eigenlijk heel erg, maar misschien weer om een andere redenen dan bij velen verder. Hoe kijk je eigenlijk aan tegen, je hebt de hele avond gevolgd, hoe kijk je aan tegen het gesprek van eerder?
Ja, nou ja, weet je, wat ik fijn vind om te horen is dat er inderdaad al een paar keer gezegd werd van mensen die menstrueren bijvoorbeeld. Ik heb het idee dat er een inclusiever gesprek gaande is, wat ik zelf heel fijn vind. En ik denk met mij veel transpersonen en non-binaire personen, dat zij ook onderdeel zijn van dit gesprek. Dat vind ik heel fijn om te horen eigenlijk. Ja, want jullie maken daar natuurlijk heel erg hard voor al. Hoe denk je dat het gesprek en dit onderwerp überhaupt eigenlijk besproken zou moeten worden om het inclusiever te krijgen? Ja, weet je, ik denk dat hoe wij biologie krijgen op scholen super, laat ik zo zeggen, enorm verbeterd kan worden. Dit thema ook, weet je wel. We worden heel erg verteld, nou, dit is een man en dit is een vrouw en die heeft dit lijf en die heeft dit lijf en er gebeurt dit en dit en dit. Heel, heel sec, zeg maar. Maar er zijn veel meer lijven en er zijn veel meer verhalen. En waarom wordt inderdaad niet gewoon zonder taboes weer gesproken over een cyclus en wat dat voor je kan betekenen, hoe je het kan gebruiken? Mensen die op testosteron lopen, hebben ook een cyclus, weet je wel? Dus voor mij mag die biologieles mag wel gewoon, die is wel een verbetering toe. Ik denk dat we daarmee al een heel eind komen. Ja, dus eigenlijk misschien ook wel het gesprek over de cyclus echt gewoon nog veel breder trekken en het gewoon hebben over hormonen en wat doet dat eigenlijk met een mens? Ik denk inderdaad dat de cyclus of de menstruatie mensen ook afschrikt of zo. Zo van bloed en de en de. Terwijl dat is één moment in een cyclus. En inderdaad leren over hormonen en wat ze doen. En wat voor weerslag ze kunnen hebben of hoe ze je kunnen invloeden. Super waardevolle informatie, toch? Ik bedoel, ja, lijkt me wel. Ja. Ik kijk even naar Marlijn en Eefje. Is dit iets wat jullie Jonah horen vertellen? Je denkt, daar gaan we... Zeker, ja. Wij houden heel erg rekening ook met die mensen die menstrueren. En dat vind ik wel interessant om jou dan te vragen. Wat ik dus heel moeilijk vind dan is... Want ik ben het helemaal met je eens. Menstruatiecyclus klinkt meteen dan heel erg zo van bloeden, bloeden, bloeden. Maar dan zit ik altijd mee van... Vrouwelijke cyclus voelt inderdaad weer best wel dat je het weer verdeelt. Maar wat zou dan voor jou... Heb jij daar een gevoel bij hoe je dat zou kunnen noemen? Wat inclusief voelt... Ja, dat is altijd een lastig dingetje natuurlijk, taal. Taal is heel erg uitsluitend. Het betekent ook heel vaak dat we een soort van nieuwe taal moeten gaan bedenken met elkaar die inclusiever is. Want die bestaat gewoon nog niet. Dus ik denk een soort van die hormonale cyclus is al vrij inclusief. Mm-hmm. Maar je wil dan inderdaad mensen aanspreken die menstrueren, die daarmee bezig zijn. Ja, dat... heb ik niet direct een antwoord op. Ik zou het wel een interessante discussie vinden, ook voor kijkers thuis of zo. Want bijvoorbeeld ook voor heel veel trans mensen is het ook heel triggerend. Zo een woord als menstruatie of ongesteld. Ja. Dat brengt allemaal hele nare gevoelens op in en over je lijf. Wat zijn woorden die wel fijn zijn? En waarmee we toch weten waar we het over hebben met elkaar. Dus ik zou die vloer eigenlijk graag openen. Ik heb daar niet meteen een antwoord op, moet ik zeggen. Aan de andere kant is het denk ik ook wel bijzonder als we leren dat een menstruatiecyclus dus een hele cyclus is en niet alleen die ongesteldheid. Ja. Maar het is wel, als jij zegt van er zijn mensen die er echt een vervelend gevoel bij krijgen, ja, dan moeten we iets anders verzinnen. Kijk, en dat is natuurlijk gewoon altijd super persoonlijk. Inderdaad, er zijn voor trans mensen zijn er gewoon inderdaad een aantal woorden, ook als we het over geslachtsdelen hebben, die gewoon, wat ik zeg, triggerend zijn. En waardoor mensen ook gewoon die app zullen sluiten en het wegleggen, omdat ze het gewoon niet trekken. Dat gaat twee kanten op. Ik denk dat inderdaad, als we het taboe wat zouden kunnen afstoffen of gewoon weg kunnen gooien, dat die vervelende gevoelens al deels verdwijnen. Daar zijn we denk ik nog niet. Dus. Ja. Nee. Mm-hmm. Nee, en misschien ook inderdaad gewoon de ouderwetse ideeën überhaupt even helemaal overboord. En misschien een hele nieuwe manier bedenken. Meesje Hill die zegt ook, we moeten niet meer uitgaan van de ongesteldheid. Want dat menstruatie ongesteld zijn is maar juist van de ijsprong. Dat eigenlijk het toonaangevende is van het leidende zou moeten zijn. Ja, we vliegen door de tijd, hè. Jonah, dank je wel voor je verhaal. Even jouw podcast, wanneer verschijnt die? Ja, we hebben nu lente, voorjaar 2021. Het ligt een beetje aan wanneer Bart's vrouw bevalt en hoe dat gaat en zo. Dus ja, die dingen kan je niet plannen.
Nee, nee, zeker niet. Maar jij hebt een dochtertje inmiddels, toch? Ja, ik ben inderdaad papa geworden, ja. Ah, hartstikke leuk. Zeepapaartje. In het voorjaar is hij dus te beluisteren. Maandverbond, dat laat ook nog even op zich wachten, maar dat zal... 2021. Ook, ja. Oh, 2021 is wel het jaar van de belofte. Is dat wel? En Daan, is er nog iets op dit gebied wat jij in het volgende jaar... Nee. Op een gegeven moment nee. Nee, nou ja, wie weet. Wie weet je komt ook de cyclus af en toe een beetje rustig aan doen, hè? Wat zeg je? Ik zei, in je cyclus moet je ook af en toe een beetje rustig aan doen. Ja, absoluut. Ja, en het een beetje in golven laten gaan en het laten gebeuren, absoluut. Ja, ik wil jullie hier aan tafel heel hartelijk bedanken dat jullie jullie verhaal hebben verteld. En ook Macy en Jonah, thank you very much for sharing your stories with us. En de kijkers thuis, jullie wil ik natuurlijk ook ontzettend bedanken dat jullie erbij waren. Ja, we zitten weer in een nieuwe lockdown. Ik zou zeggen, heel veel tijd om op de website te kijken... en bij nog een heleboel van dit soort avonden aan te sluiten. En ook zeker de volgende editie van Urban Stories. Wanneer die is, dat kan je ook vinden op de website. En dan wens ik jullie allemaal nog een hele fijne avond. Dankjewel. Dankjewel.